Hey jongens, het gaat beginnen, Is ook dan dat je hem daarna teruggeeft? Ja, natuurlijk. Moet je even alsof gaan tekenen zitten. Wat wil ik Jij was erbij eigenlijk, Jan? Timer gaat nu in, hè? Ja, de timer gaat nog Timer goed in. helemaal. Geniet ervan, hè? Geniet ervan. Hallo. We hebben hem. Hallo. We hebben hem. Ja, zeker. Ik kan er niet meer zo lang doen. Ik zet de timer even aan. Dit is een liedje, maar ik doe het forceer. Goed op zo'n poppetje vasthouden. 10 minuten. Denk je dat je hem nog terugkrijgt? Ja, 10 minuten. Ik heb nog nooit gesproken. Dat is wel aan het gaat weer, hè. Maar dan maakt het niks uit. Ik hoop het, Ja, dat kan niet. Dat kan niet. Hij was. Hij was. Hij weet nog niet dat hij ook een wijkwerk is. Ook de replica. Ja, dat vind je dan net zo leuk. Ik zal maar.
Dat was symbolisch 20 of zo. Ja, Dat is gewoon heel alles steken. En de camera toesloten. Hey jongens, het gaat beginnen. Ik wil om te beginnen een AJ-traditie weer een eer aanstellen. Dus ik verzoek alle hoogheden aantreden te maken in een café. Dus tikketen, hoofdstokkels, aardjes, hoofdmutsen, varkens. Jullie wilt zich nog meer voor hoe? Die vragen nog een kruk. Nee, gewoon net. Twee krukken. Nee, de klump erop. Met de klump. Dat kan niet lukken. Nee, ik kan niet. Op minuut gedaan. Nee, dat loopt niet naar de kelder. Even Ik hoop dat vandaag ook de winnaar van het boog afval. En hoe is het nou? Hoe is het de enige hernia medaille verzwanen? In de net heb ik even van die boog. Maar, dat kunt dan. Om een 3-dubbele 9 klappen. Hey! Hey, perfect klaar! Ziek hè, Christian. Hey!
mening uit. Ik heb ze klaar met dit. Dus het soort feestje van de hele vastelavond. Mede mogelijk gemaakt door Café de Hoeskamer. Het proces klaar in Jatten. We gaan allemaal zitten. Kom, van Oestel gaan we allemaal zitten. We gaan allemaal roeien. Zit ik op je grond. We gaan allemaal zitten, zakken, zitten, zakken, zakken, zakken. We gaan in de Polonaise zitten. We gaan zitten. Anja. Zit ik op die grond. Zijn we er klaar voor? Hebben we zin om een keer te gaan roeien? Ik wil hier in de molen, Mark. Zitten jong, zitten. Neem je ook zitten. Mulder, zitten. Ja, jong. Zijn we er klaar voor? We gaan beginnen. 3, 2, 1, roeien! We gaan een beetje verraden. Daar voor. Kom op. Rustig. En dan moet ik in de morgen. Zo, op het marathon, hè. Goeie. Steht dann vor der Tür.